Ajamita shogoro yenwae. Anana kemenitie dondrubusu kuminitie. A kemenitie gronta pupipri ankara busu kuminitie. Ukribia sonu matabi bakoro mindi babe kuminitie. Dari adem bifo tatabasi balai bashaye nganga bashapia. Dede ukumalua matade. Anontonu anonflang. Dajona lai, ajami dajo goro yenwa. Dajona lai, ajami dajo goro yenwa. Dajona lai, tade inatina baby bala wankara community. We troki manja usukuro bikobe abaje mponu manafu bigitrika. Nabre. Dade nasi kai kemeniti ado profodani mitwa. Mayo yote tema mambakro bijani. Dajona lai. Ajami dajo. Goron Yenwa, ja, het is zaterdag 26 september en het is 2020. En tijd voor Majausu. Van harte welkom. Iedereen die luistert en ook de mensen die ietsje later binnenvallen. U bent allemaal van harte welkom. Het wordt een mooie uitzending van het Tabasi Raman Winti Instituut Kunje Akata. Daarvan ben ik de fiscari hier in Suriname. En het thema van vandaag, dat is ieder voor zich. En God voor ons allemaal, voor ons allen. En dan gaan we gelijk naar Tabasi Ramamaknak voordat ik vertel wie er nog meer in de studio zijn. En Tabasi Ramamaknak, ik geef het woord aan u. Ook, ik wens u ook een fijne zaterdag. U ook, een dikke zaterdag voor ieder. Ja. Heel dikke. Kondre Pipri, of als je hankara minta hankara jimadai, boye madasi, mana na braduma. No fuko kotibantonu mana sesi kumtie fu yo ben kumai ojitani na bobotani na yenu na kedwa man kedwa posasi anke pono jima de kementi en tapa habi hala kumtie ankara bobi dan met God zegen en wil zijn we er weer, ja. En we groeten ieder hier in Suriname, oud, jong, klein en groot, breed en smalle. Ook de zieke personen en de gezonde personen, maar ook zij die iets droevig hebben te delen. En wij hoorden in bijzonder Akata Kondre, waar men heel intensief bezig is, binnen de regels. Uiteraard. En ook Akata Nederland, waar men heel tof werk verricht. Bijzonder werk en bijzonder mijlpalen bereikt. Juist. En onthoud dit wat ik van tevoren zei. Mi bigis ma beleer mi wansani. Saya bigis ma beleer wasi. Asa ishi fouru etik long, chalong, adat dokse shwarwantrong. Dus onthoud u dit voor later wat gaat komen. Ja, abom. Dan wil ik de andere gasten via de... Juist, via Hans Paters. Ik ben het wel vergeten. Ik ben de man die het programma leidt. Ja, via hem wil ik de andere mensen gelegenheid geven te groeten. Want we hebben vandaag ook iets nieuws erbij. Hè? Iets nieuws? Ja, iets bijzonders. Iets nieuws. Het bijzondere zullen ze ervan horen. Ja, laten we dan gelijk met de deur in huis vallen. En dan geef ik het woord aan puntje. U mag zichzelf voorstellen. Goedemiddag luisteraars, ik ben Somara Stugger en vandaag ben ik voor het eerst in de uitzending van Majausu om een bijdrage te leveren. En blijvend in het team. Ze is toegevoegd aan het Majausu team. Van harte welkom Somara. Dus voortaan gaan jullie Somara elke zaterdag met Gods wil horen, zover er niets tussen komt. Uiteraard. Ja. Voor dit dan als ik. Voor dit dan juist, dan is Somara.
Wel, daarna wordt vervelend geschreven hoor. Somara. Ik probeerde ik dacht van, ik moet het niet lezen of het niet schrijven. Heb ik het verkeerd of niet? En ik durfde het niet. En ik dacht aan Siomara. Maar het is Somara. Nee, het is Kusje Omara. Kusje Omara. Oké. En zo schrijf je, zo doe je niks hoor. Ja, oké. Maar zij wordt dan een van de deskundigen in ons programma. We kunnen wel grappen maken, maar het wordt heel Verbreding van ons serieus. programma. Ja, precies. Verbreding daarvan, ja. Positieve toevoeging. Goedemiddag allemaal, mijn naam is Nicole Hooplot. Ik ben tevens de PR van het Koenje Academie. Tevens? Ingenieur. Ja, we hebben kwaliteiten binnen onze dingen klaar. Ja. En ik ben deze middag ook aanwezig in de studio. Juist. Ja. We hebben ook een gast. Ja. Ja. Dat is... Goedemiddag luisteraars, ik ben Mavis Stugger en ik ben te gast bij het programma Majausu. Oké. Veel luisterplezier. Het is een bijzondere gast, hè? Zeker. Een van zijn stam. Echt, het is meer dan, je zou zeggen, huisdier. Ja, wanneer iemand echt binnen de familie, dan zeg je, de persoon is huisdier, toch? Op zijn Hollands gezegd. Ja. Het is een mevrouw die ons jaren volgt. Ja, en zo intensief dat we er beter zeg maar erbij kunnen nemen. Ja. En daarom is de dochter vandaag de dag deel van het geheel. Helemaal. Oké. Yes, we gaan los. Hoe was uw week, Tabassi? Mijn week is altijd heel intensief, dat weet u. Hoe ik het ook probeer in te delen, Aneko uit. Hij tandruk je mis van Wangoros, niet is Sribi Aneko eraan toe. Dus dat nou een piece me libi eigenlijk voor gadopot me voor fetigi trouwen in een bepaalde zin en trouw je Jimmy toe in een bepaalde zin. Als een scenario na siperi trouw ik kom, maar no go ite dat niet, maar in elk geval heel intensieve week met heel wat openbaringen die ons eigenlijk we zien ze niet aankomen, maar er worden mijlpaal na mijlpalen gehaald of records gebroken. Ja. Vooral hier, maar in het bijzonder het buitenland. Ja. En daarom met aki, als je voor het chalon emofo, het chalon, dok se zwaar wante. Oh ja. Oké, dus blijf u goed afgestemd en luistert u goed. Ja. En hoe lukt het u toch elke keer weer om de balans te vinden? Want ik bekijk u ook een beetje. En het is af en toe onvoorstelbaar hoe uw week is. Ik vraag daarna, hoe ervaart u het? Ik ga het zeggen, maar ik ga de toppers in de windwereld hersengymnastiek geven. Weet u, is dat vijfzijde met tamisrefi en met taf in balans? Mi katakai da fiankama. Mi daf dan kama katadai. Mi sinasle badunu. Mana kanji ni blawo jini. Bika mi ginsao before mi babe kumani. Nangane fubasi kangwese. Da mi sawa takra wasa kasa desu takra desu kasa wasa takra dedu. Daarom ben ik wie ik ben. Ja? En soms moet je dingen zo laten, zoals je hebt uitgesproken. En ik mijn broccoli is niet soms, maar ik heb gelijk psychiatrie. Dus daarom ben ik de man die ik ben. Maar dat wil niet zeggen dat ik de enigste of de allerbeste of de anomina Allah. Samen doen we het en ik probeer daarin mijn zelf terug te vinden en mijn balans te vinden. Ik manoeuvreer tussen de meute en ik probeer balans te balanceren en het lukt me aardig. Ik wil even vragen, ik zie mijn telefoon gaan, dat de mensen dat niet blijft, bellen. Hè? Op de een of andere manier hebben mensen met jou zo niet in de smiezen, maar u wel. Okay. Dan gaan we vandaag nog niet. Ik wil deze even bewaren. Ja, het onderwerp. We gaan meteen naar het onderwerp. We zouden wel nee, vandaag gaan we praten. Ik zou wel een ding zetten. Een vraag
prijs. Een prijsvraag? Ja. En nog steeds ga ik hetzelfde zetten. Wat is de echte voorstelling van Weg naar Zee? Oh, die ene moeilijke die niemand nog... Ik ben er gisteren geweest, ik heb het niet gezien. Ja, je moet vragen. Er zijn nog een paar die nog in leven zijn. Daarmee met dat ik mijn chermi bijisma vroegtijdig en nooit toe. Die gaat bewandelen, daarom is het best aan die. Sana echtening voor een Weg naar Zee. Oké. Tenu desma no pure het is me hit en pot bakken. Ja, maar dit wijst ook het belang van de bigisma. Dat we ze moeten koesteren, want... En te saban en ook ba idape, toevallig, if idape na watra, je noemt kar aneng. Juist. Daarom in het tak alles aan zomaar. Oké, dat weet ik. Ja, en de mensen kunnen dan, ik zeg altijd tegen 1:02 proberen we dan kunnen ze gaan bellen. Appen kan continu. En de nummers voor de mensen die nieuw zijn, die zijn de app, dat is altijd 8309109, 8309109. En wilt u in de uitzending zijn en laten horen wat u denkt, dat kan op 490.000. Dus een 4, een 9 en 4 nullen. Ja, dank u wel. En de mensen die nu bellen, die kunnen beter wachten. Ja. Ja, ze bellen gelijk. Hij is op zo'n Nederlands. Ja, anders dan maak je zomaar moeite. Goed. Dat is het onderwerp van vandaag. We hebben het onderwerp uitgezet. Ja, ieder voor zich en God voor ons allen. Ja. Juist. Dus want aki vrij vertaald in het Kromantitongo. In waman kaya bosyan kama. Dat want aki in waman fadong afasen kindi. Ja, dat naseranan tongo. In waman kai abosyan kama dam taki aluwangete. Mam kanta kini wantande ben kumani fasa itu. Openti kumani brabi. Oké. Zo, oké. We beginnen met jou of met de nieuweling? Nieuweling. Jazeker. Nieuweling, shoot. Allemaal horen. En mensen afgestemd, want ik krijg heel wat te horen. Aan de hand van het onderwerp Ieder voor zich, God voor ons allen, heb ik dan een passende tekst gehaald uit de Krisi Kresumani. Indien men in beginsel al dat men zal ondernemen vanuit een rein hart en een rein geweten doet, kan het resultaat niet anders zijn dan positief, succesvol, bevredigend en ook rein. Er is ook een tweede natuurlijk. En het tweede is, het maakt niet uit hoe groot, oud, modern, geavanceerd, high-tech of zelfs de waardevolle wijsheid van de mens is. Er zal nimmer iets ooit in staat zijn om dat wat Anana heeft geïnstalleerd ongedaan te maken. Zijn wijsheid kan nooit worden geëvenaard. Slechts hij bepaalt over leven en dood. Mooi. Zo is het. Ja. Gaat u gaan. En dagelijks zie ik natuurlijk reclames op tv. En het gaat over godsbegaafde pandits die voorspellingen doen. Ik zal het even inleiden. In het dagelijks leven verschijnen er op televisie boodschappen over godsbegaafde pandits die zich bezighouden met astrologie, het verwijderen van zwarte magie, het verwijderen van winti, obia en voodoo. Tevens kan men er ook terecht voor geluk in de liefde, het oplossen van financiële problemen, geluk in loterij en casino, het voorspellen van het verleden, heden, de toekomst, middels hand- en gezichtslezingen en overige hindoe-religieuze zaken. Dan heb ik een vraag aan u, Tabbasi. Tabbasi, hoe staat u hier tegenover? Er is heel wat daar aangehaald, maar ik respecteer ieder ander geloof. Ja toch? Maar kort terug was ik in het nieuws. En ik had het toen net niet aangehaald. Of in mijn FB-programma, dat is meestal dinsdag. Goronjogo Taktori 5 uur. Meestal haal ik dan zulke zaken aan. Maar dat dit een religieuze programma is. Maar dit reageert ook religie. Religieus, ja. En wat hij daar aanhaalde, de religie, het goddelijke, verbiedt eigenlijk jouw
om voorspelling te doen qua loterij. Ja. Het verbiedt eigenlijk jou. Volgens mij heb je bepaalde Casino, ja. Casino en dat soort dingen. Het staat ook in de christelijke Ja, het staat erin, Ja. tenminste in onze heilige boeken. Juist. Het is Geluk in de liefde. geluk in de liefde moet je van beide kanten komen en het goddelijke laten prevaleren daarin, maar niet Juist. door krachten. Anders is het als satanisch. Juist. En dan heb je ook nog hand- en gezichtslezingen. Juist. Dat zou ik in het midden laten, omdat men nog al verschillende manieren heeft om achter bepaalde dingen te komen. Want vroeger gebeurde ook dit en ook in de christelijke kant raadpleegde bijvoorbeeld koning Saul ook een waarzeggers en zo. Juist. Maar wat daar allemaal voor, zoals casino en dat soort dingen, je zou daarvoor niet naar een pandit gaan. Ja. Maar wat mij heeft verhinderd, en ik had het al aangehaald, obia betekent medicijn. Ja. Obia betekent het geestelijke kracht. En daarmee betekent dat onze religie daarmee beledigd is. En vernederd is als te zijn iets dat verwerpelijk is. Weggehaald kan worden. Weggehaald kan worden. Bij deze wil ik zeggen, het is gewoon onmogelijk. Ik wil dat zien gebeuren. Atemio Mibiriba zou de obia zeggen. Het is op deze aarde, in deze tijd dat wij leven, onmogelijk om obia te verwijderen. Ja. Omdat obia niets met het negatieve te maken heeft. Een visie is wat anders. Juist. Als men niet goed geïnformeerd is, moet men ter plaatse bij de juiste mensen te raden gaan. Voordat men met reclames en dat soort dingen. En die dingen worden niet tegengesproken. Maar wel een osodresi, want osodresi is bij ten osodresi. Sankweti Jampanese ching, Hindustani ching, Snesi ching, Blakamam ching, zo obidisma bij making. Ja. Misap andere niet op mij lijken die ook komt bidji en hoe sap dat naar de dressie dat je poe. En die wil je als vuilnis aan een kant zetten. Dat het gevaarlijk kan zijn. En dat is ook als gevaarlijk, etc. Ja. En dat vind ik een heel onmogelijke zaak. En zo bouw je niet aan nation building, je bouwt aan one volk. Want we moeten door één deur hier. Juist. En ik had al gewaarschuwd hiervoor, want het wordt gepompt en liefst voor het nieuws en zo. Ja. En heb je meer dan 10 pandits bij en zijn onze pandits niet nagesproken, want meestal heb ik dit bijna nooit van onze pandits gehoord. Nee. Maar het zijn Engels sprekende panditten. Ja. Ik zeg geen ik heb niet gezegd dat ik geen banditten zeg. Dat heb ik niet gezegd. Maar het zijn ditten die het beweren, die Engels sprekende ditten, die alles kunnen doen die eigenlijk God niet nalaat voor ons te doen, om het zo te zeggen. Want bijna dan hoef je niks meer te raadplegen, niet de dokter, de arts, niets en niemand. Niet eens, eigenlijk hoef je kind niet meer naar school. Ja. Allemaal wat men pretendeert te kunnen doen. Ja. Het is bij God onmogelijk. En ondanks die reclames krijg ik heel wat van mensen van Hindustaanse afkomst bij mij. En soms vraag ik hen van, waarom ga je niet bij zulke je moet alleen in gezicht uitdrukken al van, nee, alsjeblieft niet, ik moest niks daarvan. Omdat men beter weet, Oostranang, Suriname heeft de andere, Wawantra, Pisi, een trasot moxa lezen toch? Ja. Een trasot tessie. Want met tres moxa lezen buitenland, bijna long. Het proeft naar, het proeft het proeft naar bordlap. Het is een pret doekoe toch? Is waar. Moxa lezen voor trakondre meestal. Maar moxa lezen is er aan schwiti, alle maladie in Yaming, alle volk in Yaming. Maar rotief ja schwiti toe, abamif ja schwiti toe. Abaraf ja schwiti, aponf ja schwiti toe. Ja toch? Minja wa lumpia voor wang Cambodja moet het zijn of zo. Vietnamese lumpia's. Lumpia's in Rotterdam. Koningendag. Herde me brak. Want ik wist niet dat het geen Javanen waren. Angribe kerens miljoen bij Amerika, Japanese Suriname. Later maar het boy laf met hem naar Cambodja, naar Vietnamees. Murak zodanig. Dus, we moesten sapsawe doen in Akondreja. Wie haalt ze naar binnen?
En het zijn dollars die daar gaan. Engels sprekend. En je ziet reclames op tv met doodshoofd, de soort sandati. Het is allemaal uit den boze. Ja. Wij kennen dat niet. Zelf een christendom die tegen bepaalde zijn. Minojere den takwansan ooit tegen deze. Ze gaan in ieder geval niet broadcasten op deze manier. Nee, maar zij doen dit niet. Nee, ook, ja. Zij doen dit niet. Nee. Zij doen dit niet, dat moeten we toegeven. Juist. Maar het zijn dingen die onmogelijk zo door kunnen gaan. Ja, want er is iedereen mag geloven wat hij wil. Ja, dat staat in de grondrecht. Ja, iedereen mag. Dit eigenlijk wel, dat er dan openlijk reclame wordt gemaakt dat ze van je religie maar, zo, want dat is wat ze zeggen, we halen Winti weg, we halen Obja weg. Het bestaat, kompor mi Winti. Pandit van waar je ook komt. Ja. Tussen haakjes, want ik heb wel goede relaties met pandit. Wat is het meervoud van pandit? Daar ben je niet bandieten. Het zijn geen wat is het? Pandits, hè? Ja, pandits. Ik heb goede relaties met pandits hier in Suriname. Originele Surinaamse pandits. Van Surinaamse afkomst. Maar als pandit moeten naar buitenland, die tak ook kon doen, dan misa wan shasan dati. Ja. Mine kari mine yaji. Nee. Maar we uno kompo tu eje zomaar voor slachti als een makkerschap. Nee. En het zijn dingen die kan je boem voorbroeien in een gemeenschap. Dat wilde ik. En mi kan tegen dat je voorbroeien. Let maar voor tot na de verkiezing tot nu toe om een dedepsa. Gruwelijk. Het zijn de invloeden. Rare soort. Ik zeg niet dat zij het hebben gedaan, maar het zijn de invloeden. Ja toch? Drinkingen, elektrocuties. Maar als alles zo positief was, dan had het wij moeten dragen dat er juist minder van dat soort dingen. Hoe kom een vrouw deden op gruwelijke manier? Binnen een week. Van 5 waren was het toch? Ja, in korte tijd. Ja. Men let niet daarop, maar wij geestelijke letten daarop. Ja. Dus onze, het valt op. Het valt gewoon op. Zo. Waarvoor ik oproep, dat nooit dat je nog op tramatitra nieuws aan nog kan komen. Het zou kunnen. Maar dit moet men beter gaan bekijken. Ja. Waarvoor zijn ze er? Ja. Wie heeft ze naartoe gehaald? Ja. En wat voor toegevoegde waarde het heeft. Want het mag niet zo zijn dat wij... Want als jij één ding verkeerd zegt, en dat vind ik wel goed van de Hindoeïsme, if je beledigt de man, of zowel de moslim, breng ze gelijk naar de rechter. Ja. Ik vind het wel goed. Maar hetzelfde recht heb ik dan ook om het te doen. Ja toch? Ik heb nooit gezegd bijvoorbeeld, ik heb COVID-medicijn gevonden, maar wel een osodresi is tenating en osodresi is er tenating in alla pressief seranang osodresi serie. Kourudresi neem een voorbeeld. En zo maak ik mijn medicijnen. En die worden wel onder een vergrootgraad van een zogenaamde biologie gezet. Juist. Als je zogenaamd biologie doet je werk prachtig. Ja. Maar als mensen me daarmee bedreigen, nou, men zelf dus mag biologie dringen adressie, volgens denk moet er alleen maar voor elomba. Ja. Ja toch? Maar, laat me dit duidelijk maken. De biologie wa handel en de handel oprecht. Goluku bijvoorbeeld pedemic productie, bepaalde smijmik productie. In een kan de wawichi. Bepaalde smijmik kwak, in een mek besani, mine alamala. Goluku bepaalde smijmik tracing. Bepaalde smijmik soms bami of etenswaren. Ga onderzoeken. Maar je wil ook niet weten hoe al die groentes in je blik terechtkomen. Maar goluku van de groenten of de met die ego in de blik toe. Ja. En if je look bij met Magiblok. Stel je prioriteit hoor. Er was dus op van die worstjes was er toch ook corona gevonden. Ja, die Braziliaanse franks. Ja. Juist. Dus, Oké. Dan heeft biologie genoeg werk voor controleren met osodressie. Want met osodressie dat met op een traditionele manier. Juist. Zonder meer. Maar wel zindelijk. Maar laat ze komen controleren, maar laat ze het dan ook supergoed controleren. Dat we echt kunnen zien hoe goed het is. Wat zij onder controle van mij osodressie beogen. Want
in Sabuansani voor zich kan beoordeling. Juist. Ja toch? Ja. En if in het Doro, in wat weet over Wansani, in een mantak overing. Oh nee. Nee toch? Dus, maar zo usaptanga no sang adressie edu, onderliggende aandoeningen, hij doet wel goed aan en we mekujere zo direct sang adu, vooral in Bakrakondre. En me betegu sang fouru e chalolong, doxi e shwar wante. Tabassi, ik weet alles over hoe ze daar controleren. Dus ik weet ook hoe ze hier kunnen controleren. En als het niet goed was, dan... Graag. Laat het komen. Was dat jouw enige vraag verlopen? Ja, zou het kunnen zijn dat het, want het lijkt alsof er meer goede berichten komen uit Nederland dan uit Suriname. Zou het kunnen zijn dat de Nederlanders meer durven uit te komen voor wat ze is overkomen en dat ze durven te zeggen van ik heb agronkanter, mijn naam is dit en ik heb dit gedronken en hierdoor ben ik niet geworden. Ook kan kostens maar voor Nederland vouwani, maar qua mentaliteit, discipline en zo zijn ze toch voor. Juist. Ze zeggen gewoon voor jou voor raap recht voor zijn raap zeggen ze praten, ze komen gewoon voor hun rechten uit en zijn gewoon dood eerlijk over als het om bepaalde zaken gaat. En ze hebben met veel discipline like Unujaso. En ze hebben gelijk ontdekt van nee, dit moet ik vasthouden. Ja. Dus, nu jullie het erover hebben, wil ik wel een bericht laten horen. Ja, laat horen. Dan ga ik even... De muis is lastig. Dat is dus... Laat gelijk horen, want ik ga een belangrijk iets laten horen vanuit Nederland. Ik moet even... Dit is... En eigenlijk moet die muis vervangen worden. Dat is wel hinderlijk. Anders proberen we het zo nog eens. Nou, we gaan even eruit. Excuses voor de vertraging. Maar ik zie, is dat van Blok? Ja, daar komt hij. Daar komt hij. Dat is vanmorgen van een van mijn... Even. Ja. Dit is Romeo Jubitana. Ja. Dit is Romeo Jubitana, een van mijn top opgeleide medewerkers in Nederland die het medicijn daar aan de man brengt. Ja, hij bidt even en dan hoort je de rest. Ja, ik laat hem gewoon doorlopen, want vanwege het technisch probleem kunnen we er niet aankomen. Suma udutachi mijasi na bilbi fuhisri boy kontom blijani mijasi na bilbi mi safoni blijani konto yere mi safoni. Dan moeten de mensen goed luisteren naar het stukje van het format. Ja, ik weet gewoon. Ja. Oninti te mi yenkete bobi nanga nefu basi busunki dan kunye meki magre konton duafe. Misa usu konto magre fafri. Niti hankara me futroki, maar na fu bligiti ni kwa. Misa foni bladjani konto yere. Dan neke van den taki, maar nenge taki, na bioloisi, na bretie, o troki majausu. So, beste luisteraars, nek fau sabi, tide dan majausu programma futa Basi Ramon, magnak de baka in you, oso camera fu you archi, en live yo etis a boskopu fu a wiki disi baka a maja usu boskopu fu a wiki disi baka fu archi u dama yesa dama so dan bifom gomoro fara da meji alla sma wa lespeki en shwiti odigmopa uit wetma kondre Holland sobung en fu namku un president di bedafesi masra desiri delano bouterse me bari wa lespeki odi yu vrouw nanga aladen transtructuru fu a regering die psade maar ook to de one fu no we barwa lespeti odi Basi Ramon maknak me baro blagi ni sekre den basi den basi den basi den alade rokoma alade ogete me barwan lespeti odi tide dan meyo de bakanasani en meyo echar aboskopu voor Holland nanga de actuele informatie over a werking voor a agronkan
weerstandverhogende kruidenthee, a prostaat, a tumorremmer en a vitamine C+. Maar vergeet ook toe aan mooi molesagi, alle huidaandoeningen, die de wetjes alasan bakafuyere. En mi wan bar dingen families mi ala de ingi brada nga saf mi dapa kauna mungo Powaka Bernadorp kwa malase mutu karko ala de wana se liba mindribusi te in affaire zuiden we bari den Cariñas me baru ale speci odi mina brada meyo fu ase fu Jubitana ai en me jua odi en u archi den buskondre brada me baru odi tu tena adipi den busi tena opo tena tapu me baru ale speci odi ala den gramang den basha de ede kapten aso me baru ale speci odi fu wetman kondre uit utekade en u archi aprens paribos koputi de fu amajau sudi Basi Ramon Maknak e chakong di uno baka fu ak 20 instituut kunya akata. So, nek fau sabi dan a agronkan e serja in Holland en nu mag te gutaki aan ons ranamawang de verbaas over a positieve en snelle werking voor adresidis. En hij mek uit soort sikio abi, soort klagio abi, amang Euroko gericht. En door de 21 kruiden sa adresidis abi, je mag verzekerd dat ama ejepju. Miwang chawan tutori konafesi over wan toespoedgevallen die bevinden plaats op wikidisi ete. Maandag, dinsdag, woensdag tenanga is de netis refi. Dan wat toespoedgevallen bij de pesmadi ben op adressie dringend van nodig die besmet na corona. En na somi ben haast die misrefi voor bechar adressie gogi familie voor de sma voor de bekankis adressie. Mi ben abi wan bidjimang tap op die leeftijd ba. Aman bed don wan toedek ba in Atoso in Amsterdam West. En afgelopen vrijdag complicaties vinden plaats na Amape den datra begi ama op en 24 uur had die man nog te leven en een zekere dame bel me amang en dochter taki pemide en if mi kan chawan adressi jeng met spoed kona a atoso wins ampai ome moni fuchara adressi jeng awan adressi. Wel, betekent dat ik me op wat laatste batranami, omdat alle de leveringen voor ASFDI, die bedoel ik maar once maar bij de sambe tisidresi ete. Ja, en aan mijn dochter bel me voor haar adressie ding en wins om mijn money abet wani mi be actie abopai, maar na mi aan de bekososeer om aan money. Maar in elk geval, mi ben go lever adressie die wang bigimang in wan flat ja, zo in Amsterdam. En me qua overweging, suma fosmogi adressie. Amasan de in een kritieke toestand of amasan mim char adressie gogi na atoso. Nou, ik heb voor wijsheid gekozen. Ik heb dan mijn auto gestart en ik ben naar het ziekenhuis in Amsterdam West gereden om die meneer van dat medicijn van onze Agrunkang, weerstandverhogende kruidenthee te voorzien. Dat heb ik gedaan bij aankomst bij het ziekenhuis. Heb ik de dochter ontmoet. Die was zo in een soort van panieke toestand dat ze gelijk het medicijn wou om het naar binnen te brengen. Zodat de vader het kon drinken, want opa was of is met het coronavirus besmet. En hij lag op de IC van het ziekenhuis of dan wel in een geïsoleerde kamer ter observatie. Nou, die dochter heeft aangedrongen dat Amambem kiesadressie. Die meneer heeft inderdaad dat medicijn gekregen. De artsen hebben wel toegestemd om de Agrunkang weerstandverhogende kruidenthee aan meneer te geven. Want meneer was wel nog aanspreekbaar. En doordat hij gehoord heeft dat dit medicijn heel veel andere mensen ook heeft geholpen op
intensive cares en eveneens mensen die niet helemaal in het ziekenhuis zijn terechtgekomen, geholpen hebben om het coronavirus tegen te gaan. Stelde hij het op prijs en de artsen waren niet negatief over het toedienen van het medicijn aan die meneer, maar onder voorbehoud dat ze wel ervoor gingen pleiten dat ze wel hun eigen medicijn ook aan die meneer zouden geven. Dat natuurlijk, want die meneer is toch naar het ziekenhuis gegaan. Maar goed, zoals u daar eerder heeft gehoord, die meneer had 24 uur om te leven. En blijkt nu dat meneer de ochtend heeft gehaald. Hij was wel aan de beademing, maar hij heeft wel die ochtend behaald. En tot verbazing van de artsen hebben ze geconstateerd dat de Agronkan wel een positieve bijdrage heeft geleverd aan het houden van die meneer nog in leven. Dus adressie kon in de man anu de man sheng. En natuurlijk mine tak de man sa tak van na adressie jep amang. Maar den sabi ook te tak adressie jepi. Nou, we jere den tori en zo ook toe om en tras ma fen jepi toe. Maar meku no draai tum silanga uteka asan seriusu. De sansa we sa adressie dis edu. En uno wachti langa. A regering fusranang me junu. Uno draai tum silanga fu meki abotosungu. Want if wan pakkie karta op 52 karta in en wan karta makeri, dan a pakkie karta no complete. Dat nou een tori mi wan jono. Dan a pakkie karta no complete, maar if a regering fusranang abi 51 DNA leden, ja, en wan boema de die wa jepi a samenleving fusranang taki wie kan feti a COVID samen, dan anoten fu draai moro fu lukutak no na dis mimja voorkeur na dat mimja voorkeur. Om die asma a voorkeur sang e boek succes na endresi. En mina denk tak wan tramasa de moro no de a momenti disi dan a bigi man di de kari meneer tap basi Ramon maknak. Me begu uno draai tum silanga u no wachti tum silanga fu mek adressi disi begin dringen na mek alas ma begin dringen adressi fu den fu u luku sa adressi e du werkelijk. Want mi kan tegen tak if adressi dis no bede ubo apa moro bigi kondisi na besmette personen in Sranang. Uno wachti tum silanga in Hollandia walo Sranans ma e bay adressi. Trawan no sabi ma de chisabos kopuf trawan fiere tak den bay adressi want adressi e yepi. Dus dan mi wan beju nu uno draai tum silanga. Uno teksheng nyawisi of denk tak tramang muskis voorkeur. Ujita basa grani. En if am chiseng ujeng. Want if u wachti tum silanga if uno lubunde wet manja so o teka fortau fugos danga biji mata fra. Adatim bewan taki if udama suma pakwe ma tabasi teka programma Abramoro Fara en furu na deftaki. Ate yo ne briba. E sumano wan bribi, dan af bribi ma sawedu. Angane fgado na nga dengra watapu, dan usap tak sawedu na fiepisma. Dat na samikataki. Tek ade switi en uvolg a programma Morofara. Odi. En hierop aansluitend, dat wordt Takje Botongo, Nederlands, wil ik het volgende voorhouden. Wat leest hij de voeren? Het Kunje Akata Instituut, Tabasi Ramon Maknak Instituut, hecht enorm veel waarde aan het geestelijk en lichamelijk welzijn van de samenleving. Dit is voor ons de beweegreden geweest om in deze moeilijke periode onze natuurlijke geneesmiddelen ter beschikking te stellen van het volk. Het Kunje Akata Instituut heeft nimmer gepretendeerd het medicijn tegen het coronavirus te hebben uitgevonden. Die bewering wordt geen zins gemaakt, althans niet door ons. Echter is in verschillende gevallen bewezen dat onze Agronkan weerstandverhogende kruiden tegen de weerstand enorm verhoogt en onderliggende ziekten aanpakt.
De Agronkang-producten worden nauwkeurig samengesteld door personen die de kracht van het groene kruid kennen. Het voornoemde geschiet op basis van de kennis en de bekwaamheid van onze voorouders. Deze bestonden reeds lang voor de wetenschap. Onze natuurlijke producten hebben in tegenstelling tot de medische geneesmiddelen geen bijwerkingen. Onze producten zijn 100% natuurlijk en vormen een enorme powerhouse tegen vele ziekten. Tal van personen in binnen- en buitenland kunnen hiervan meepraten. De door ons gedeelde ervaring spreken voor zich. Door de traditionele geneeswijze in consolidatie te nemen wordt op de eerste plaats blij gegeven van erkenning en waardering voor hetgeen ons land te bieden heeft. Respect moet van twee kanten komen. Immers blijkt ook dat bij het westerse systeem met niet alle antwoorden klaar liggen, middelen die klaarblijkelijk bijdragen aan het gezond maken van een gezond houden van personen dienen. Ik heb even een fout hier gemaakt. Ja, dienen dus geen sinds terzijde geschoven te worden. Voor geringschattend is er dus geen ruimte. De vele positieve resultaten en de grote vraag naar onze producten tonen dat zij effectief zijn. De westerse geneeswijze gaat van kaf tot kaf, maar het groene kruid was er in den beginnen, is er nu en zal er altijd zijn. Ondanks het verschil in geneeswijzen dienen wij met het oog op het resultaat objectief met elkaar samen te werken. AIB. Ik hou u ook het volgende voor. Laat mij zien. Tegenwoordig hier mensen. Ja, dat geeft mij de gelegenheid om te zeggen dat de mensen die via WhatsApp videocall doen of een oproep plaatsen, dat ze dat niet hoeven te proberen. We gaan daar niet op in. En dat heeft ermee te maken dat we gewoon wachten op bijvoorbeeld de prijsvraag. Dus AUB. Ja. Want ik klik het allemaal weg. Ja. Ik heb nog een mededeling te doen. Dat is ten aanzien van de onterechte ophef van het ministerie van Volksgezondheid heb ik deze mening. Want mina electeurs neki if scratch me longue temi longue me kolukusan scratch me. Ik val het ministerie niet aan, ik bespreek het ministerie niet, maar laat men teruggaan naar de Bijbel gezien men het geestelijke minacht. God schiep hemel en aarde, de wateren, de gevogelte en de mens. Ook schiep hij de mens naar zijn beeld en gelijkenis. Voor mij reden genoeg om te geloven dat alles dat in mij rechtvaardig leeft en tot uiting komt ook deel van de schepper is. Het laboratorium welke wij meekregen is dus alles door Gods hand en niet door de mens. Voor zover ik het goed begrijp kregen wij het groene kruid als eerst. Onze voorouders die maakten kruidenmengsels om tal van aandoeningen te verzachten en te genezen. Dat is traditionele genezing, welke elke bevolkingsgroep heeft en ze zijn allemaal daarmee naar ons Suriname meegekomen. De Javanen, Hindustanen, Libanezen, Chinezen en natuurlijk ook de Creolen. Het zit erin dat de kruidentherapie van de Creolen de boventoon is gaan voeren. Ze waren immers Gods eerste schepping. Cultuur is een begrip, natuur is een begrip, kennis is een begrip, wetenschap waarover je praat is ook een begrip. En meer nog, weten hoe en waar die kennis toe te passen is ook een begrip. De mens is met succes gaan uiten in woord en geschrift. Die kennis gaat van kaf tot kaf. Door de natuur om te zetten
in farmaceutische producten die ook uit natuurlijke substanties bestaan, daar hebben wij geen enig probleem mee. De wereld gebruikt het wat niet goed is voor het lichaam van desbetreffende patiënt wordt vervangen of afgeschreven. Er zijn tal van medicaties die absoluut niet goed zijn voor inname, omdat je er eerder aan vergaat dan je leeft. Maar wie zijn wij om dat te veroordelen? Wij kunnen volharden in hetgeen door de schepper is gegeven. Het groene kruid en de kennis overgedragen door onze voorouders. Er zal ontelbaar veel producten en substanties op schappen van apotheken en drogisterijen die pretenderen biologisch of natuurlijk te zijn en ook nog erg hoog geprijsd zijn. Dat wordt geaccepteerd omdat het uit het buitenland komt. Omdat die in een laboratorium getest is. Onze Gungwiri is gemaakt door Anana de schepper. Getest en verder verwerkt door zijn schepping. Wij moeten geen dictatuur creëren als het om zulke gevoelige zaken gaat. De mens is vrij te kiezen wat voor hem goed is en de mens is verstandig genoeg om de keus te maken. Hij weet waar hij moet zijn en waarom. Daarin is hij vrij om te kiezen. Wij weten dus ook welk product wij hebben samengesteld, wat het kan doen, waarvoor te gebruiken en de doseringen. Daarvoor is de wettelijke erkenning. Wij hebben met de laatste nadruk geen COVID-medicatie uitgevonden. Wij hebben, ik herhaal, met de laatste nadruk geen COVID-medicatie uitgevonden. Wat ons instituut wel aan de medicatie heeft zijn natuurlijke producten die het menselijke immuunsysteem aansterken en onderliggende kwalen verhelpen. De keuze voor het gebruik van de juiste natuurlijke genezingen moeten aan het individu worden overgelaten. Als men open staat voor acceptatie voor deze wijze, dan komt er een subsidiële berichtgeving waarin men hooguit kan bewijzen of adviseren wie wel of niet erkend is. Zoals de westers gestuurde artsen allemaal geregistreerd staan, zou dit ook mogelijk moeten zijn voor deze groep respectabele mensen. Wij van het Kunje Akata Instituut staan voor rechtvaardigheid en staan open voor een ieder op de juiste manier. Ik wou hiermee even volstaan. Ja, dank u wel. Het bericht is duidelijk. Ik denk dat ik heel duidelijk en open ben wat dit betreft. Ja. En wat gebeurt daar? De WhatsApp, dat kan ik wel meedelen aan de mensen. Die hangt vast, maar ik denk dat dat zo meteen wordt opgelost. Ja, dus... een probleem waar ze bewust van zijn. Ja, het is een... mensen hebben zo... Zo, ik heb mijn water niet hier binnen. Nee, dat kan ik niet drinken. Nee. Nou goed. Dan wil ik wel persoonlijk ook nog een opmerking maken die hierop aansluit. Want er zijn mensen die blijven zoeken naar andere geneesheren en willen daar graag dat ik erover lach of wat iets ga zeggen. Het enige wat ik daarover wil zeggen is dat ik hoop, aan de ene kant hoop ik het niet, maar aan de andere kant wel, dat ze het recept wat u heeft vrijgegeven in het begin van de coronacrisis, dat ze dat hanteren met die 13 kruiden. Ja, en dat is zogenaamd dat ze dat dan pretenderen dat ze medicijn hebben. Een medicijn hebben. Maar dit bestaat uit 21. Ja, ik weet dat dat gebeurt. Ja, maar ik wil u even mijn mening geven en dan wat u daarvan vindt. Ik hoop voor de gezondheid van de mensen dat ze die 13 kruiden, die samenstelling, dat recept wat u heeft vrijgegeven, dat gebruikt wordt om geld te maken. Ja. Maar het geld interesseert me namelijk geen ene drol als die mensen maar gezond worden. Dus laat ze het doen. Nee, maar ze mogen niet misbruik maken van Agronkan. Absoluut niet. Maar die kruiden waren meegegeven als een eerste hulp. Ja. Als je een gevoel zou hebben om te voorkomen dat je direct vatbaar zou zijn. Maar dat betekent dat die werking, het komt niet eens in de buurt van die weerstand T. Het komt niet eens in de buurt. Dit is bedriegerij. Dit is oplichterij en het is stelen op een gemene manier. Ja. En pretenderen dat je medicijn gevonden hebt enzovoorts. Precies. En het is ons dan... het is beneden ons waardigheid om in zee te gaan of zelf te gaan discussiëren met zulke mensen. Ik heb er geen woord voor over. Nee. Ik laat dat voor wat het is. En
Ja, ik ben er ook een beetje klaar mee, want Wat ook opgevallen is dat mensen van onze onze eigen gelederen, zogenaamde natuurgenezers. Ik zeg zogenaamd, want als je een goede natuurgenezer bent, of ja, doeman, die sap mekderesi. Alle doeman kan mekderesi. Maar tot bepaalde hoogte zo man kan doen. Maar ja, speciaal deresi man, die kan mekderesi boom. En den soortu zogenaamde doeman dat die, den dat ewakai por uuneng of charugo seri die sma die den denki kan die den money oma botak de go lekker pot je go bedel om in aanzien te komen. En die zijn de gevaarlijke mensen. Maar intussen, ik zeg intussen, nee, herhaling baka, even het laatste pissie voeren meo je bitana. We hebben intussen andere bericht gekregen dat we nu gaan afdraaien. Te aforo elona ngasan nemen voor, van doxie kiezen eshware wante. Ja toch? Intussen, trasma die afverstang, die niet op ons lijken in Europa, beginnen al goede voorbereiding te maken van. En die nodig is aan. Kijk, de piek gaat omhoog in Nederland. En wat krijgen we? 2 keer per week komt er een KLM-vlucht nu naar Suriname. Ja. Import als COVID-import. Dus je moet alles, je kan bereiken, alles aan zijn kamp staan. Maar, dan weet man dat penalauw. Dus, stel dat ik steeds word tegengewerkt, min ook een oorlog. Het is niet in mijn aard. Vooral om dit niet. In een begi, oma taki, je begis maar voor je pi roko na je feti, maar je begis maar voor je pi voor egi boom. Ja toch? Dat oma beleru. Dus, nee, gaat het. Dus, in deze, als ik zie van, we stuit nog het op een, minom yoku, het gaat, de bekende Osodresi-president, apotheek of drugssoorten is zeer Osodresi. Het gaat enorm, het gaat goed, snel, hard. Drugsolatour. Bijvoorbeeld is een van ze. Gaat ontzettend. Ja. Is een van ze. Maar ook op onze verkooppunten. Ja. En zolang maar wana we serie, uneser drugs, uneser den sandati, mek beogego keur, sawan keur, sawan shi. En mi want je den keur. Oh ja, wil ik ook nog. Dan gaan wij gewoon voort. Als ik bedreigd word, zoals tussen haakjes al op lijkt, kan je dus maar een schreetje mee af. Ja. Maar ik zou ze liever afraden om dat niet te doen. Omdat nas mami e jepi. Ja. En mi ben shi sabivo. If je bedreigt me, mi fikeli bigi, mi libengi you, voor je geweten. Maar sabitaki, wie een kuilgraf voor een ander, die valt er zelf in. Ja. En bedreig me aan wang. Nee. Bedreig me naar wang. Ik hoor dat bedreig me naar wang. Voeren uit naar die toe. Maar als je voeren toe uit, account toe uit, heb je iets dat nooit gaat stoppen meer. Juist. Er gaat een traject volgen daarna, kan die schakel me werkelijk uit. Maar daarna akuno die je kwetje kon, nooit meer schakel uit voor te je heer nageslacht smelter gwe. Het is een wetmatigheid. Het is een wetmatigheid, dat na aboysans doen ja zo. Dus meneer Taki ino mag bedrijf mee kan dwingen, want via slinkse wegen hebben mensen het en meku denkt tot akina mafia, farmaceutische mafia en dan het bedrijf mee, terwijl het dit in option kring ja ik moet. Maar mi botegu wan sanitaki nyanko sagode kumanto biataki nyanko sagode. If je denkt dat moest de oplossing, nyanko wo gode. Oké. Ja. Dus, I'm just pay attention. Juist. Alles totaal met elkaar. Soms oma met me malen. Ik wilde nog iets toevoegen aan het wat u eerder zei over Osodresi. Anan heeft gemaakt wat u heeft gelezen. Is dat Datradresi was Osodresi voordat het Datradresi werd. Eerst was er alleen Osodresi. Toen hebben de doktoren de Osodresi overgenomen. Ja. En toen hebben ze het ontwikkeld om meer geld te verdienen en bladibladibla. En ik weet niet wat voor redenen allemaal, maar het was Osodresi. Dus
of het nou Osodres heet, Datradres, Dresi. Laat me je zeggen. Volksgezondheid zo, ja. Zelfs zoveel doktoren ja zo errati en tagosuku osodresi. Zeker. Want ze kunnen soms niet uit bepaalde zaken en deze heeft in gebruiking. Ja, sure. Maar zei je keer me in de media of je denkt je keer me in een film. Ja. No, omdat dit en nogmaals, niemand na grondtapet en of any tenzij je maar aan creëer afvirus schrijven. Die no vendresi die gaan afvirus. Omdat de wani. De wani. En daarom no kan dat usani. Wij vechten om voor de zorgen naar de markt de litteken om die weg te werken en die te voorkomen of weg te werken als ze er zijn. Want kies corona, no dat de datra medische hulp ik zijn dat ik ben aan corona. De nauwwerking en de nauwweeën. Want in Saptaka virus abi delen voor HIV zijn verwerkt naar in. Mek dat rabi leg je dat uit. Dat baka 2 of 3 jaar toch je long kan go eraan of je kies een of ander soort kanker gaat doen aan je longen. Maar mag ik u iets vragen ook naar het thema toe van ieder voor zich, God voor ons allen. Want als er een verdeel en heers aan de gang is en echt ieder voor zich komt te staan, dan is het alleen nog maar God voor ons allen. Maar heeft u het idee dat er verdeeld wordt? Ja, er is een soort heers en verdeeld. En het is meer een tekening. Mensen willen zich belangrijk voordoen om financieel vanaf gekomen. Maar mijn hoop op president Sandeno lauwse voor going in soort standaard. Hij is toch strak of niet? Dat laat ik hem als hij strak is of niet. Dingen gebeuren per moment. Per moment kan je een goede beslissing, per moment kan je een verkeerde beslissing nemen. Maar dat zeg ik hoop niet dat hij een verkeerde beslissing in deze neemt. Ik hoop dat hij een wijze en sterke man in deze is. Zowel de vicepresident. Ja toch? Want zij zijn nu de mensen die kunnen bepalen dusdanig. En vooral de minister van Volksgezondheid. Ja. Maar ook als hij ook de benen stijf houdt, wat moet ik dan doen? Mota, in mijn kringetje adres is maar. Dat is van oma poer of mijn modres, misrefi. En mijn ik nog eens, maar kompot vaccinatie die dat je en pot en tengi maar is dat nog niet ching. Never, ik ga het niet toelaten. Nee. Omdat zelf Obama waarschuwt. U en vele daartegen. Denk je dat Obama gek is? Maar als mensen denken munt daaruit te slaan, het zijn hooggeplaatste of gewoon eenvoudige mensen, wereldwijd of lokaal, denken munt daaruit te slaan, dat dan door Fenwa money. Want if you onder een systeem de man en pot een vaccinatie geven, de man control you. En in one doing, if eenmaal you take of you take one money, dan you no man in een wereldsysteem moro in grondtapu. Je no maar reizen, je no maar neem deel aan organisaties. Voor alles gaat men je afsluiten, want je bent zogenaamd gevaar voor de gemeenschap, want je bent virusvatbaar. Ze hebben reden om je uit te sluiten. Ja, uit te sluiten. Daaraan moet men denken. Ja. En in plaats van dong haren en trekken en taki disnoboom. Wel die we mekamoro boewan uchen kom hartjanga dif me. Juist. Potinsma zijn positief. Jim tinsma zijn positief. Dadratiktinsma zijn positief. Transma tinsma zijn positief. Dat koluku soort wairoko. Het meest effectief en het snelst. Juist. En sang na de nauwe en fire de bakadati. Want ana zorg moest dit hoor. Met ulukushi. Ik zou zelfs durven zeggen 10 jonge positieve mensen versus u neemt 10 oudere intensive care. It doesn't matter. Ik heb net gehoord wat er in Nederland is gebeurd. Die man had nog 24 uur te leven en hij is... En ze daar kunnen ze peilen van deze haalt het niet tot de ochtend en zo. En, dat is een en we hebben veel meer reportages van daar. Maar er is een baanbrekende iets dat gaat gebeuren van Nederland uit. Ja. En ik heb gevraagd mijn mensen daar met de deskundigen daar aan tafel te gaan. Juist. Ja. En omdat Sranang... Ik heb al 3 weken het ministerie van Gezondheid via mijn jurist aangeschreven. Gewoon voor een gesprek. Geen boek, geen bak, ik blijf het zeggen. Ik heb meer dan 4 weken het ministerie van
grond en... grond en zo. Voor een eenvoudige iets. Ja. Het is niet om grond aan te vragen, want dat is al gedaan. Maar ik wou iets in betere baan brengen en leiden. Ik heb ze alles doen te komen. Niet eens, zelf als je een hond schreeuwt, dan Ibara Dagu, Ibraswa Dagu Longwe, hij se kentere. Niet eens een dit is een nee, u bent niet, gaat niet lukken. Voor ontvangstbevestiging. Ja, ik denk dat men een administratie heeft die terug kan koppelen. Van Ik mag het eerlijk zeggen, ik heb het persoonlijk in de juiste doos die daarvoor bestemd was gedaan. Ja. Dus u heeft dat zelf in doos gedaan. Ik hoef geen ontvangstbevestiging, ik weet waar die brief is. Alle regering me ondersteunt, zodat ze de regering ondersteunt. Afvalokbak, Dus als ze amateuristisch zijn, is ook niet. En mensen niet bellen, na verstaan. Uno belt op mijn telefoon. Anders ga ik het uitdoen. Jawel. Nee, ik denk dat dat het beste is. Dat is het beste. Ja. Want dan man keer mijn telefoon en sami cheer me normaal, wie chibaka. Maar ja. Gelukkig kunnen wij daarbij helpen. En we zijn hier niet om politieke redenen, religieus, maar we geven onze mening. Ja. Ik heb gisteren ook een beetje, ik ben niet altijd eens met hem, maar hij had wel zeker een 3/4 wel een goede redenvoering. En ik ga zijn naam niet noemen. Okay. Maar ik had naar hem geluisterd. Want in de politiek had ik al gewaarschuwd dat deze man richting politiek gaat. Het is ook een geestelijke leider. Okay. Maar ik was toch wel vrijwel eens met hem, met wat hij zei. Allemaal zei. En hij is werkelijk de politiek en toen hij heeft zelfs een politieke partij opgericht. En hij is geestelijke. En zij de minder macht over politiek dan. Ik ben ook geestelijke. Mijn zoon heeft zij door. Maar men denk rijp sadashim fadon dagronda aan je me en omgekeerd mooi je pen toe. Ook een verschil van mening en een benadering voor een schepper, maar we tansaranamang. Zoals ik van u heb geleerd door het luisteren naar Madjausu, politiek gaat ons allemaal aan. Ook al zit je, het gaat je aan. Als jij niet met politiek wil bemoeien, bemoeit politiek je wel met je. Ja. Je kinderen gaan naar school, bij wijze van iemand zit in... en dat van de kinderen naar school... Ja, dat van de kinderen naar school wil ik weer aanhalen. Regering, let u op. Zoveel mogelijk ventilatie en ventilatoren. Geen koude en gesloten ruimtes. Ja. En zoveel ruimtes mogelijk. En de kinderen, een kind als aan de onderwijzer of onderwijzeres kan wordt doorgeven de leerkrachten. Een kind dat klaagt van op een bepaald moment van ik kan het nieuwskap niet meer op make-up chisaka nieuwskap op het moment dat ano dede. Juist. Maar tegen mijn aanhoring kan je wel een dooie hebben. Ja. Het is al gebeurd. Ja. In het buitenland. Ja. Dus alsjeblieft zelf bijiwang hinder. Dat nou wansani. Wat vervelend. Maar tot nu toe wat ik gehoord heb hoe ze het willen doen. Dan keer ik wel een beetje terug op mijn spoor. Want het leek 2 dagen in de week. Ne? Ja. En, de meeste nee, wat positief lijkt, moet je bekijken en zien wat Sani. Want dat is nou, en klopt, ik spoor mensen niet aan, maar ik zei onder een oksel moet je bij de Pierre. Dat niet aan tegen. Het heeft 2 kanten, dat nieuwe 2 dagen per week. Het heeft twee kanten. Het heeft ook maar het lijkt wel positief. Jawel. Misschien qua bescherming tegen corona positief, maar ik ga het gewoon aanhalen. Je hebt veel ouders werken allebei. Dat terug me af. Als beide ouders werken. Wie gaat het kind begeleiden met huiswerk maken op die dag? Mag ik dan 1 oudergezinnen aanhalen? Er zijn zoveel 1 oudergezinnen. moeder die werkt en hebben ze dat dus doorgenomen? Dus het uitgangspunt nu is goed, maar ze moeten extra aandacht gaan geven aan want de rest van de vakken worden dan via dingen gedaan, toch? Ja. En wie gaat dan? Ik weet niet of het op alle scholen op die manier is, want niet iedereen heeft digitaal. Maar in elk geval wat je aanhaalt, wie gaat het kind dan begeleiden? Ik weet het niet. Oké, maar dan laten we, dat is geen Madjausu aangelegenheid. Dat is de regering. En wij horen daarbij, wij vallen daaronder. Ja toch? Maar dat is ook een goed voorbeeld. Het gaat je altijd aan. We gaan naar de prijsvraag. Helemaal. En ik heb wel antwoorden gezien op de app, maar de app is niet meer functioneel. Ja. Dus sowieso kan ik zeggen dat degene die op de app hebben gezegd de letterlijke naam van die straat is het niet. U weet wat ik bedoel, toch? Die straatnaam. Gewoon het straatnaam. Ja. Henry Fernandes. Ja, dat is niet de naam. Dat is niet de naam. Dat is niet een goede antwoord.
Welke straatnaam? Van de weg Van naar weg naar zee. zee. Mensen hebben de straatnaam gegeven als... We hebben het niet als straatnaam. Dat. De plaats, de omgeving. Waarom wordt de omgeving zo genoemd? Juist, dus daar Mensen, zit hoe je. denk je na? We gaan een telefoontje nemen. De app. Bijvoorbeeld Lelydorp, op zo'n straat, maar naar Koffie Jompo de Karing. Zo is het. Ja toch? Ja. En misap geschiedenis zeiden de Karing Koffie Jompo. En misap een boom zeiden de Karing. En zomaar Koffie Jompo. Maar daar gaat het nu niet over. We gaan naar de telefoon. Oh. En dan een koffiebon de brand dat ik denk Karing Koffie Jompo. Ondanks koffiebon ben leidap. Ja. Oké. Ik ga het wel een keer vertellen, toch? Goedemiddag, u bent in de uitzending met Joe Soe voor de prijsvraag. Ja, goedemiddag. Goedemiddag. Ik wil even wat vragen. Maar kan ik later die nummer van meneer, weet je weer, Nou, meneer Magnak krijgen? Ik luister via de radio. Aan het eind van aan het eind programma. krijgt u het nummer. Ja, let u goed op. Oké, Ja. dank u wel. Alsjeblieft. Oké, ja. Had je aan? En dan gaan we naar de volgende. Goedemiddag, u bent in de uitzending met Joe Soe. Graag voor de prijsvraag. Ja, goedemiddag. Nee, ik ben niet voor een prijsvraag. Ik Oké. ben meneer Magnak. Kan ik meneer Magnak even wat zeggen als een jongere van 48 jaar? Oké, ciao mi brother. Meneer Magnak, was er maar bifte hier, ik was er een brada. Dan heb ik nog een congentie in you do, zei je doen, mi brada. Oké. Wat dan doen we dat juist de congentie in ons systeem, mi brada. Maar, Ik begrijp dat, hè? Maar dat je tegen me dat mensen stellen op prijs. no, met mij heb ik tegen you. Omdat ik zelf zeg, maar maar heb ik tegen you, dan heb ik nog een congentie. Oké. Want if nou een man zou bij de man, als hij niet zo op staat. Hebben we ook door. Is dat zo met dat giet om je Is dat brada? Nou, je zeker? maakt je adressie. Nooit u dat je adressie dat corona, dat ook hier corona gaat dus zo. Nee. Nou, weerstandadressie. Juist. Ja. Nou, weerstandadressie. Juist. Wacht, ik En dat zegt alles. We doen ook naar een vrouw. Maar we Ja. nou alles aan het Juist. Ik ga even Juist. technische storing verhelpen. Heeft u Ja, even. Ja, want dit is storend. Inderdaad, op een west op nummer. Oké. Dit is beter. Ja. Is dat niet een meneer Magnak? Ja. Goed, dan gaan we ook naar een vrouw met nou alles. Mooi, Tori. Dan ben je al stout naar een lala. Mooi zo. Volop met dit ook. Ah, maar Oluwai Chakong. Langam no yere rendisi. Nee, maar met tak vast aan dit. Ja, toch, zeker. Adressie. Aan een adressie bij Kira Corona. Nee. Isabi toch, ik bouw je weer. Juist. Isabi toch, PB Shwaki. Amai Gia krachtig. Juist. Denk overleven. Dan heb ik nog een congentie, mijn brada. Wat mijn volk heeft staan. Mijn stap steeds stakbaar. Wetaan vol hard in Sawedu. Mijn brada. Dona ai, Ja. mijn brada. Dona ai. Mooi zo. Ik ga tegen hem achterveld. Ja, dona ai, mijn brada. En aansluitend op Saitaki, dan nog het want Torika door is er een beetje, trijs dem een beetje man bel tegen me. Mijn vraag even aan man dat hij. Je staat utak want tu voet toch daar ai eten. Lek feitaki. Amant hij dat wa ex-leider Ja. in haar kondre. Ja. Ja, zo ex-leider. Zo moet taking. If de jere tak amamis agrat fado in een badkamer, daar man kon dede. San notambung. Maar temi tak meneer Magnak ook jutu in een situatie die spe de mij jikuf jensi na adressie. If we yeta kwan sanip sa nangai, anom sa maar if we yeta kwan sanip sa, sranan drai tapu. Dan rijdt tapu. De da power lane. Juist. Ja. No, bigi man temi atori SD. Ja, maar nou een jong boy. Me verstaan. Daar ai. Me da ai papa. Dank u wel. Meegenomen. Ja. Ja, goedemiddag, Madjousu, u bent in de uitzending. Ja, goedemiddag. Ik heb een antwoord voor die prijsvraag. Heel mooi. Is dat geen semafoor? Nee, geen semafoor. Dat is een trattori, baka. Oh, oké. Atori zei, dan nou no. Oké, dan gaan we gauw naar het maar volgende. waarom ik Ja? het ook niet, na deze keer, als niemand geen antwoord heeft, dan ga ik het zo laten, omdat het een gevaarlijke iets is. Is het gevaarlijk, dan want dat kan afkaar door morgen. Ja toch? We hebben want veel zij bellers. Sabine doe je nog niet. Veel bellers, weinig tijd, dus ik ga Ja, gewoon door. ga door. Goedemiddag, u bent in de uitzending met Jousu. Jawel, maar Jozef, goeiedag. Ja, kunt u iets luider spreken? Ja, goeiedag. Yes. De heer Noordpool spreekt u mee. Ja. Ja? Ik volg uw uitzending. En ik zelf ben getroffen door het coronavirus. En dankzij eigenlijk die droomkang kan ik eigenlijk iets trouwens beter praten. Ja, je wordt eigenlijk Ja, ik hoor het in stem. Oké. emotioneel van. En de manier
bijvoorbeeld hoe bepaalde dingen gebeuren. En wat betreft meneer Maknak vind ik het echt onterecht. Begrijpt u? Ik heb het gebruikt en ik zie dat mijn weerstand echt veranderd is. Ik kan makkelijk nu gaan douchen. In het begin kon ik het helemaal niet. Het enige wat je meekreeg, als bijvoorbeeld geconstateerd is dat je corona hebt, is gewoon dat je thuis moet zijn bij je mensen. Verder doet men niks. Precies. En dit heeft me gewoon geholpen. En dat ding is gewoon zeg van dat men in Suriname gewoon eerlijk moet zijn. Men werkt gewoon volgens de richtlijnen van het WHO. Oké dan. En die hebben helemaal niks betekend. En daarom geloof ik in mijn God en mijn God is de natuur. En daar geloof ik in. Ik geloof in geen enkele witte God en geen enkele andere God. Dat is mijn God. Wie mij hiervoor kwalijk wil nemen, het is zijn pakkie. Maar ik weet wat ik nu heb ervaren, dus ik praat erover. En ik vind het dan onterecht dat bijvoorbeeld meneer Maknak zo'n behandeling krijgt. Begrijp je? Aan mij beroerde me uit. Ik kan het me niet indenken. Toch? Je doet je uiterste best naar je medemens toe om ze te helpen. Niemand gaat mij voor de gek houden dat een of ander vaccin gaat helpen. Die nooit geholpen heeft. Geen aids-vaccin, geen enkel vaccin. Dus men moet gewoon eerlijk zijn. Het is gewoon onterecht. En ik word er echt goed kwaad over. Zodat ik weet wat ik ervaren heb. Begrijpt u? Het is mij overkomen. Ik kan mezelf geen coronapatiënt noemen. Maar die Groenkang heeft mij geholpen. En u spreekt tot de heer Noordpoort Lucien O'Neill Regilio. Oké. En dat is gewoon duidelijk. En ik minuut aan het kisten. En dat is niet dat een platform. Ja, maar nengere taki. Trouwens, meneer Karmis heeft nengere, maar taki. Nee. Grantaki. Nee, abo. Ja. Ja. En kan doe je ook en lespeki fasi. Oké, thank you. En de bigiwang, de ones afeti fuko free, dat de hoor bakajiri. Voor de rest, mina danga popotas wan. Mina echt, dan kan man zich fit voelen die voetplakas magani. Mina play voor de rest. Maar mi taki grantangi tak, want mina be ma waka, mi tori meki, mina be ma waka. Na grantangi fu afroof mi altak jong. No, mo te kasan di, mi ega wasoso. Mino mas nap wasi. Mino mas tong na tomi bet tong wasi. En die mi bije gebruik agronkan. Je ziet mij krek opkomen. Wow. En met dat ik eraan is. Oké, ampana yoko da. Niks te danken. Gado abaga agarani atani. Aboom. Ja, dat u een gouden ouder mag zijn en beter. Dank u wel. Oké, daar ben ik even stil van. Goedemiddag, u bent in de uitzending met Jousu. Met Jousu, goedemiddag. Mevrouw. Ja. Heel goed. Hoe gaat het met u? Lekker, lekker. Ik ben een beetje boos op de geneesheer. Zegt u het maar. We zijn nog steeds niet geweest. Oké, een beetje, dat is altijd een klein beetje, toch? Nee, maar... meneer de geneesheer, al wat men zegt, stopt u ermee. Vraag mevrouw Carmen. Ik heb 2 flessen gekocht. Plus van die kleine. Maar ik heb nooit wat tegen iemand gezegd. Het gaat me niet aan. Ik heb het nodig. Niet de betrokkenen. En de betrokkenen geven me geen geld. Ik moet weten hoe ik het moet kopen. Dus ik verzoek u, al wat men zegt, reageert u niet. Ik reageer niet op de mensen. Wij praten, no, zo we taki, over ding. Ja, dit tak de lauw. Nee, niet is die zei tak de lauw. We tak over werken taki. Efu, you zanje na strana jaso. Het jens als neutraal, you abi a mogelijkheid, you na a door eigenlijk voor adressie kan de aangenomen. Juist, dan weet je wen ete taki, ete hoe de ete para bereid, voor tak nangai eten. En luister, en ik om onwerem ik ga om het heer bevolking. Want moment ook komt pe deze voor abben van nodig. Maar zij de werken tegen. En misschien nog one en two, de kan met de mensen te mi o die pitje mi baka, dat wel lukken van dat une doen. Maar het is dat ik kom. En
Ma oyero ma ansha wat ik mee, ja? Omdat die attention no tapu. Latour. Ja. Ja. We gaan door, mevrouw Ans. We hebben nog een minuut. Ja, abel mikba. Dat ben ik meestal snel, ego. En bij vrouw Carmen. Dan straat is dat ben mevrouw Bianca. Ja. Mijn mevrouw Carmen naar Takursana is serie. Mijn lawi fering. Asap takangasma en hij waje voor zijn handel. Maar ben je dus maar vent toe toch? Ja toch. Nou, wansma, wansma kwijt, de wansma. Ja, een beetje small baby. Ik moet wel even het nummer nu gaan. We zitten aan het eind van onze uitzending. Dus dank u wel, mevrouw Ans. Okay. En ook het nummer van Tabassi Ramon. Ja, nog één. Heel snel dan. Goedemiddag, u bent in de uitzending met Jousu. Kunt u heel snel praten voor... Ja. Samiwan power Basmaku. Basmaku. Ja. Maar tadenesi nas masang adverteer. Putak de dresisma. Maar je ziet dat hier. De hoogwaardigheid bekleders. En de selectief bezig. Want look no. Maar pata India komt. Tak da dresima. Precies. Adama stuurt haar de aan toch? Ja toch. Maar dat zei dat... Die zeiden dat je put them aan banden en dan controleren naar BOG. June, kari june yagi. Maar de man die adviseer de presenteerder de pandit. Dan de dan alleen soort standaard die op TV bij. Zeiden de hoogwaardigheidsbekleders. Nee reageert tak do pak de aan. De tak de pak de interessie man aan de interessie vrouw aan. Want de moest pakken want dat die mana boe ervaring ja bis my ka radio de tak so tot ervaring de ap na you. Man no che yere taki man vaak yere taki de pandit den trafa van of kade man in de taal. De man dat adverteer. Maar dat zei de niet de man nee pak de man dat aan. Want june kari. Nee, zeker. De adverteer. En dat de duidelijk soort strategie de en ja, boevoerders maar de klakken. Dan jorka, dan heb je man of je vrouw die kan gaan. Aan op boonsani. Aan op boonsani toch. Maar dat die meneer jere de hoogwaardigheid. De hoogwaardige bekleders reageert dat. Dus dat niet vindt dat hij reageert selectief. Thank you, mijn pa. Ja, daar hou het bij. Dank u wel. Dat duidelijke boodschap. En zo uno wanjin, uno concosis maja, uno concosan mo contact leti. Juist. Ervaring en voor de rest dan... Ja, lees ik nog even het nummer voor van Tabassi Ramon Magnak. Maar eigenlijk kunt u alle informatie ook vinden op www.agromkang.com. Daar staat alles. Ja. Dus ik ga super snel door de nummers heen vanwege de tijd. Okay. Flora 2 nummers 8875763. 8127358. Dat is Latour 2 keer. Flora, sorry, dan gaan we naar Latour. Voor de apotheek hoeft u niet te bellen. Kunt u langs gaan, net naast de rotonde. Met een hele hoge rand. Vervelend voor uw banden. Dus let op. Sofia's Lust 8979339. 8979339. Ja, dan moeten ze echt aan het asfalt werken. Dat is belangrijk. Republiek Bassieni 7254303. Wees u altijd vriendelijk tegen haar. Ja, dat is een hele lieve mevrouw. Maar ze is een pittige tante. Daarom. Nieuw Nikeri, mevrouw Trees. Ook geen grappen mee maken. Lief zijn tegen de boss lady. 8675054. En in Nederland is het een 06 nummer. 06864 7729. De man die het hele land doorkruist. Echt, als een kruisvader voor het goede geloof. Ja, hij doet het bijna zo. En ook groeten aan zijn fanclub, want die heeft hij, al weet hij het niet. Goed. En voor vragen kunt u ook terecht via Messenger. Ja. En het nummer van Tabassi Ramon Magnak is absoluut niet voor de kruiden van Agromkang. Nee. Maar voor de geestelijke ondersteuning, de balans, als u die zoekt, is het 8595166. Kijkt u op de website. De telefoon is nog roodgloeiend. Ja, dus daar gaan we volgende week dan... Waar is Wendel dan? Wendel, kom. Wendel, je bent er niet, hè? Dan nemen we er nog één. Wilt u dat zeggen? Allerlaatste. Kijk waar Wendel is. Ja, we gaan Wendel zoeken. Ja, goedemiddag mevrouw. U mag... Ik wil even wat vragen. Die Agromkang, ik kan helemaal soms niet slapen. Kan ik het drinken? Jazeker. U moet naar een plaats waar ze het verkopen, dan krijgt u alle uitleg. Dank u. Dank u wel, meneer. Ja, dank u wel.
Goedemiddag, u bent eruit. Oké, dan houden wij er ook mee op. Oké, wat stappen we ermee? Ah, boom. Groeten. Wendel is er nog niet? Nee. Echt niet? Oké, dan nemen we nog eentje aan. Goedemiddag, u bent in de uitzending met jou. Zo weet u toevallig. Hoi, goedemiddag. Ja, prijsvraag. Heeft geluk. Vreselijk geluk. Ik ben gado biki. En net weer op of weer? Ja. Hoi. Goedemiddag daar in de studio. Wat ik wilde vragen, nou, ik weet niet als het wat is. Alle boeken is bij ons stappertjes, ramen maken naar passie ramen maken naar dat academie was puur vooral van die dingen was. We horen u niet. Ja, u spreekt niet duidelijk. Als het bijvoorbeeld mogelijk zou zijn, dat die kinderen als een kuur kregen, toch? Precies. Om het voor of na de school in te nemen. Ja. Precies. Maar daarvoor moet je dan via Lanti in kies a toestemming. En ik wil niet dingen illegaal gaan doen voor je. Dat dem kon en nooit deze rotomi eten, nooit smaus rotomi. Minot ja gelegenheid dat toe. Maar als ouder kunt u dat wel doen. Maar het is een heel goed voorbeeld. Ja. Maar Lanti moet het eerst keuren, dat wil ik. Ondanks nou een regering, ik wil dat zij toestemming geven en dan, kijk, als Jana bijvoorbeeld, hier was masiki dat ooit, dogo, atrasi kon sanso bengo, tusma ben san dogo, hier was masiki alles maar kon beter. En dat wil ik. En het zou goed voor de kinderen zijn. Oké, maar het is een heel goede voorstel. Ik hoop dat men luistert en het meeneemt. De ouders kunnen het ook zelf doen. Ja. Ouders kunnen het ook zelf doen. Ja. Oké, nee, we gaan niet die kant op. Nee. Alsjeblieft, je hebt wat probleem. Nee. Ik begrijp u wel, maar we gaan die kant niet op. Omdat het ook onze regering is. Het is onze president, onze vicepresident, onze minister. Maar we mogen kritisch ook naar ze toe zijn. Maar ik hoop dat ze van deze kant uit luisteren. Ja, ik denk het. Ik denk het. Het zijn... goed voor ons allen. Kijk, iedereen wil iets goeds voor zichzelf. Ik denk deze regering ook. Precies. Ja, toch? Ja. Maar asana meku uteku ai dauluku. Oké, we zijn er doorheen. Dank u wel. Ja. Nee, we zijn klaar. Sorry. Ja, we moeten nu stoppen. Dank u wel. Oké, yes. Ja, zeker. Anana kemenitie dondrubuzu kuminitie. Akemenitie grontapu kupipri ankara buzu kuminitie. Ukribia sonu matabi baboro mindi babe kuminitie. Dani anem bifo tatabasi balai bashayenga na bashapia. Dede ukubalua matade. Anontonu anonflang. Dajona lai. Dajona lai. Ayami dajo goro yenwa. Dajona lai. Dajona lai. Ayami dajo goro yenwa. Dajona lai. Tade natina baby brother wankara kuminintie. We troki manja usukuro mikrobe abaji mponu manafu bigitrika. Nabre. Dade nasi kai kemeniti ado brogodani mitwa. Mayo yote tema mambakro bijani. Dajona nae. Ajami dajo goro yenwa. Dajona nae. Dajo goro. Tajona lao tare ukopizonu kopija goromi di fabe kumintie tajona lao zapona brotando tare ovanuva mainu ampe lali tajona nae ajami tajona nae chidemi tajo goro yenwa Dajona
kedwampong, kedwama, kedwampe. Kedwama, kedwampong, kedwama, kedwampong. Kedwama, oh, kedwampong, kedwama, kedwampe. Tutwabo mani, Zavo, Zavo tutwabo manye, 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 Makamalua lua, kamalua. Makamalua lua, kamalua wisapo, kamalua lua, kamalua kabe, kamalua lua, kamalua yapo, kamalua Ramon Magnak zijn nu uit. De volgende Agroonkang producten. De Agroonkang, tumor- en prostaatremmer. De Agroonkang tegen hartlijvigheid voor jong en oud. De Agroonkang salie verhogende kuur bij lage salie. En Mooi Melissa. Een kruidenolie voor een mooie gave huid. En tegen gordelroos, puistjes, schimmels en enzymen. Voor info en bestellingen bel de Flora op 887-5763 en 812-7358. De Sophiaslus op 89-79-339. De Republiek op 725-4303. En de Nieuw-Nikeri op 867-5054. De Agroonkang producten. Uit de hand van Tabassi Ramon Magnak. Traditioneel geneesheer. Ajamita show goro yenwai. Dajo nanae, ni dajo goro yenwai. Dajo nanae, anana kemenitie dondru buzu kuminitie. Akemenitie gronta pupu pipri ankara buzu kuminitie. Ukribia sonu matabi bagoro mindi babe kuminitie.